Hij mensen willen weten, mijn bro. Waar zijn jouw meisje gewoon moet? Op school. Laat Noenus eerst vertellen. Ik heb bij die school gewoon moet mijn meisje. Maar ze laat wat hoe vertellen kost. Hoe Dus wat ik kom halen, wat dat voor die huis. Vertel eens historie dan. Als je schaart. Nou, 6 seconden na. Nee, maar ik wil eens nog praten. Oh man, you're just ruining it. Look at my lips, you're ruining it. Ruining it. Die man heeft tegen mij Selina. Nou man. Ik weet het. Nou vertel van ons waar zijn jouw meisje rekenen. Bij de school. Bij die school ook. Nou, hoe is je naam? Amy. Amy. Als je mij krijgt. Ga jij en Amy weer? Hoe lang? Mij krijgt. Hoe lang gaan jullie nou? Zeg voor ons. Waar gaat Ian? Weet je wat is je vrouw doen? Als jij een vrouw doet. Maar je weet niet wat is je vrouw doet. Ahoy, die leidt iets hier. In Paris. Hier is mannen wat fucking single is. 10 jaar goed, 30 jaar goed, 80 jaar goed. Damn! Wat die doen, vooral je het gaat in. Zij moet hem respecteren. Nou, patroon. Nou, wat was jij eigenlijk gemaakt? Een song. Een song. Kan je rappen? Nou, rap voor ons. Een bus. Net een stukje, net een stukje. Ja, dus moet ik eerst dit, dan recht, dan ik. Nou, kom nu, dus rap jij een stukje. En hij moet eerst, jij moet eerst de bron maken. Kom. Ik is van de toon. Moet ik een beat maken? Ja. Maak zij die beat, Dan maakt hij weer voor jou beat. Ik is tijd toon, maar ik kan niet straatsen. Ik zie van waar ook, waar zo van bij loop. Ik kan nu zo schutten, dus ik zal niet maar prik maar. Ja, ik kan wat alleen maar goed. Ik is van die nani, ik van die toon. Ik zit op die mensen wat ze goed wat van mij straat in goed. Ik is een toon van die ik goed kom. Zus. Geef wel een ander klapje. Kom nou, maak zij nou die beat. Ik zal mijn kolis, ik zal het toon. Hier is mijn kom, kijk eens naar het toon. Ja, uit is mijn praat, alle is mijn praten, alle moeten komen. Mijn hart is zo zeer, ik voel dat mijn hart. Maar dan kan het niet. Zij wat gaat, joh. Zij spoiling, man, zeg ik. Mag je die man een lekker aan de trap? Hij denkt op. Kijk hier, mannen. Ik zal jullie nou vragen, hoor. Jij zal het zien. Zij mag. Maak jij geld voor onze video's? Maak ik geld voor onze video's. Dat zit er zo. Mensen. Jullie moeten subscriben, alsjeblieft. Die man zoekt geld voor zijn video's. Hij zei, hij kan niet de hele tijd komen video's maken. Hij zoekt geld. Assie. Daar zit hij. Weet je nou zo gezegd? Jij maakt geld door mijn video's. Nou? Mensen, maak ik geld met die mensen video's. Kan iemand naar komen en die man niet vertellen hoe week die al... Hoe week ik bezig in die buiten? Mijn broer, dit is entertainment, ons doen die weer fan aan je. Wat zou je die weer fan doen? Shut up, you. Shut up. Die mannetje zoekt geld. Die leidt iets in. Dat is een baie. Kijk hier, dat is. Ik zou je vragen, nou. Zal zij of zal zij niet? Zij zal het zeggen. Ja, ik zal. Of wat zeg je? Nee, ik zal niet. Pauze. Nou, hier komt de eerste vraag. Nama kooi voor politie. Kies één. Wat hard aan je. Die man praat hard, maak je mond op, like een Oh my god, what is that? Ik is die politie. Jij moet de hele tijd zo praten. Mensen zoeken hij, dat zoek je. Politie. Wat is dat aan je? Kom lekker die daar volgens. Luister zo, wat kies jij? Hey, y'all, come look at this. Ik wil die namen kooi weer. En ik wil die straten schoon maken. En ik zoek mijn geld. Ik kan hier niet weer. Ik wil die straten niet. Die goed alles op.
Yo, Ik Aya. graag weer. Nou kijk, hier is daar niet iets beter wat je wil doen. Hoekom Phyllis opdelen? Zij zijn zo talentvol. Like, en zij kan op leren, kan je procureren worden. Of je kan een staatsambtenaar worden. Allemaal banaan niet drank houden. Bij kakken van. Zien ze? Of zij kan een fucking zats worden. Zij is hij man wat die mannen wegzet. Uit kakken van. Of zij kan een fucking vlienier worden. Wat vliegtuigen vliegt. Of zij kan een operator worden wat fucking in die mijn week. Nou wil iemand Phyllis opdelen. En ik ga die kraag ook weer. Zou je graag ook weer elektricien. Oh, die man, kijk, die mensen zijn elektricien En dan staan. gaan we naar mijn kooibakje ook krijgen. En na maar kooi baakje ook krijgen. Jullie horen me daar. Die ouwes delen van Namakooi. Namakooi is in zijn bloed. Ik zal om die taxi rijden. En om die police taxi opbellen. Mensen vroeg was er amper klein. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Dat kan niks hoor. Dan kom je hele politie als die taxi vol policeman en bakkie en twee bakers. Wie rijden? Die man vrij of wie rijdt die taxi? Ik Oh, die kan zijn license ook krijgen. Wat is het type license ook krijgen? Koud 8 of koud 10 of koud 11 of... Hij hoort hem maar. Koud 14. Koud 10. Die is een eister, je kan zo'n koud 10 license. Zoek je maar een bad girl of een colored girl. wat girl, Een vodka. Hoe kom je een colored in? een poor girl gekeken. Come on now, dog. Come on, man. Nou, zal zij het ding is wat een sleep chocolate wat je opdeelt of een drol. Wat kies je mee, bro? Ik wil slip chocolade. Sleep. Zal zij een beetje van mij in zijn bus drinken of een beetje van noem zijn bus drinken? Zal ze wat de bus van zijn? Hey, y'all, come look at this. Ik kies schildpas. Ik drank vodkas, wat is water lijkt. Oké, zo waar. Yo, Tolo, die man, ik drank geen bus. Ik drank bus. Subscribe aan mijn broers, subscribe aan. Die jongens zijn de eerste shit niet meer. Hoor je me? Zeg maar gewoon wat alle spelen jullie onder de thema's van. Laat ze goed van jullie aan. Voor en zeetjes, zo de vrouw en Nederlands mijn moeder. Ik speel misschien voor wie jij ziet. Als maar door ik denk je onder die pier jongens kop. Nee, goed. Ik is beslet heel te Alleen het onder mijn broek. En wat maak je dan nog? Pak uit. Ik oefen sokker en ik ga elke dag aan voor die af. Ik Sokker oefenen. Je gaat alleen hier aan. Ja, en dan speel sokker in die straat. Zet die bal mee. Je kan niet nou sokker spelen. Je kan nog spelen. Die mensen wel weten. Wat doen jullie alles aan die popjes? Ik speel Dat misschien het nou voor wel wie jij vragen. ziet. Wat doen jullie alles aan die popjes? Aanmaieren. Oh, mij kijk je maar een pak. Was naaien. Ja, wat eruit. Ja, die man, joh. Nou, is die YouTube, je kan niet zo lelijk blijven. Ga het mooier rijden. Waarom je daar Zij wil gaat gooien, ik zeg